Relax, zeker wel, zeker wel. Jij hebt van je laten horen met een mixtape, hè? Ja, man. Wat was precies de titel? Te hard voor de tv? Te hard voor de tv, toch? Ja, precies. Ja, man. Daar heb je best wel eigenlijk wat mensen mee wakker geschud en laten zien wie je bent. Jawel eens, jawel eens. En toen kwam op de Rotterdam mixtape District 14 Zone, track met Xaline, hè? Ja, Xaline. Xaline. En ja. Die track vond ik al helemaal dik, moet ik eerlijk toegeven. Ja, en, die is vet. En nu is Loyaal voor het spelletje op de box te zien. Ja, hij draait, man. Die draait gewoon op tv. Kan je vertellen in hoeverre jij al bezig was voor je mixtape en hoe lang je daar aan gewerkt hebt? En voor de mensen die jou niet kennen, een korte introductie. Ja, ik ben nu pas misschien bijna 3 jaar bezig zo. Toen ik een jaartje bezig was, ben ik gewoon begonnen met die mixtape. Gewoon in de studio een beetje schrijven. Gewoon spit op bekende beats, je weet toch, instrumentals. Ja. Zo hadden we die mixtape gedropt. Er waren om met tracks. Hebben we ze gewoon op één schijfje gezet. Hebben we die shit zelf laten drukken. Je weet toch, zelf geïnvesteerd in die shit. Hebben we die mixtape gebracht. Misschien binnen 10 weken of zo. Oké. Je weet toch, hadden we die mixtape gebracht, misschien binnen een weekje hadden we 400 exemplaren al verkocht. Doof. Oké. Dat was wel money, je weet toch. Heeft het je verbaasd hoe goed het werd opgevangen? Ja, het heeft me zeker verbaasd, maar je weet toch, het is ook zelf hoe je erachteraan gaat. Wij gingen elke dag naar een andere stad, je weet toch. Ja. Gewoon auto pakken, andere stad verkopen. Gewoon zelf pushen. Deze laten draaien, je weet toch. Plus de hele buurt was er zelf al warm van, want we hadden 3 miniclips geschoten met Omi Boys. Dus daar zijn die boys zelf ook warm voor die mixtape. Die gaan hem allemaal kopen, je weet toch, familie, kiki. Hij is zwaar rondgegaan, Martie. Oké. Okay. En je bent nu ondertussen bezig met ander materiaal opnemen. Hoe gaat het daarmee? Ja, ik ben gewoon bezig met die album toch. Ja, wat kan je daarover kwijt? Ja, voor het spelletje op gaat staan. Ja, en heb je al een idee, hoe ver ben je daarmee? Ja, in verre lijnen zijn wel klaar. Ja. Alleen nog een beetje puntjes op de i zetten. Je weet toch, misschien nog 1-2 tracks erbij, eentje eraf. We moeten alleen nog kijken dan, ja. Zoveel al? Dat is gewoon lanceren. Ja man, hij is helemaal klaar. In verre lijnen is hij al klaar, ja. Want je bent nu pas 18? Ja, ik ben net een weekje 19, man. Hé, gefeliciteerd. Ja, oké. Okay. En ga je dat weer helemaal zelf doen? Of hoe ben je verplaatst? Ja, we doen alles zelf. Gewoon free to rotate. X, Celine, Mega Supreme. Je weet toch, we zijn met z'n drieën. Ja. We zijn die project gestart, Free to Rotate, je weet toch, we zetten alles zelf in, we brengen alles zelf, die clip hebben we zelf voor gezorgd, mixtape hebben we zelf voor gezorgd, we geven visas in de wijk, hebben we ook zelf voor gezorgd, die album willen we ook gewoon zelf gaan uitbrengen, alles gewoon zelf, man. Hé, hey, maar je noemt dus die twee andere, Saline en Omega Supreme? Ja. Dat album is ook gewoon door jullie drie gedaan? Of ja, is door ons gedaan, alleen maar beats van hun. Okay, alleen maar beats van hun en Celine staat er zelf ook op die pokoe van District 14 Zone, die staat ook op die album. Celine staat op die album, mijn brother Concrete van SOS staat op die album. Oké, maar voor de rest, het is wel een Heineken album wat er aankomt, zeg maar. Ja, het is gewoon een Heineken album, man. Oh, oké, dat is duidelijk. Wel eens. Dan kom ik toch nu even bij de vraag, hoe komt een Rotterdammer aan de naam Heineken? Van het mooie, toch een mooi Amsterdams merk is dat natuurlijk. Hoe heb jij besloten om die naam Heineken tot jou te nemen? Kijk, bij deze vraag moet ik eigenlijk een beetje uitkijken, je weet toch? Dus ja, het enige wat ik kan zeggen, je weet toch, gewoon die mensen op straat hebben mij die naam gegeven. Gewoon die boys waarmee ik chill, je weet toch? Oké. Hoe we hangen gewoon in de buurt, IJsland begonnen ze me Heineken te noemen. Ik ben door op die toren gegaan, iedereen kent me als Heineken, dat was die hype. Drink je veel bier, is dat één van de dingen? Ja, zeker weten. En is misschien een ander ding dat je nogal slaat met die flesjes? Of bedoel je dat niet met oppassen? Dat ik wat wacht, ik hoor je even slecht. Bedoel je met oppassen dat je iemand een keer hebt geslagen met zo'n flesje? Of bedoel je eigenlijk dat je daar helemaal niet over wil praten? Nee, het is gewoon dat ik, ja, ik zit gewoon geplakt aan die flesjes toch. Het is had ik met die flesje, hij is dan begonnen te zeggen dat het mijn identiteitsbewijs was en zo. Toen is die vat toegekomen, ja, Heineken, ja, dan is het Heineken. Duidelijk. Okay. Heineken, je weet toch, met die apostrof is geen Heineken. Ja, oké, Heineken. Oké, hoe gaat je album heten? We weten nog niet, we moeten nog checken, man. Oké. Ja, maar misschien heet het gewoon De Brouwerij.
Ja, dat is dan ook wel weer een hele goeie. Dat is een goeie. Maar we moeten nog kijken of dit de brouwerij wordt of die volgende. Want dit zijn eigenlijk alleen die pokers die gewoon al in de studio lagen, je weet toch? Ja. Gewoon materiaal die daar al lag, waar we gewoon toch iets mee willen doen, je weet toch? En, dus dat gaan we gewoon uitbrengen. Is dat vergelijkbaar met Loyaal voor het Spelletje? Of zijn het weer hele andere tracks? Hoe kan je nee, dat... Nee, het zijn alleen zulke tracks, maar rauw. Oké. Okay. Ja, maar Loyaal voor het Spelletje is misschien een van de zachtste. Ja? En hoezo, wat bedoel je met loyaal zijn voor de game? Loyaal voor de game is gewoon, ja, tegenwoordig hip-hop heeft een beetje een vaag beeld gekregen. Je weet toch, ik zie veel grappenmakers. Je weet toch, en dat was niet de basis van hip-hop. Hip-hop is straatmuziek, dus ja, ik blijf loyaal voor de straat, dus loyaal voor de game, hip-hop. Oké, we hadden in juli de Rotterdamse maand en daar was ook altijd toch, straat was toch wel heel belangrijk. Hoe ken jij die, laat ik zeggen, hoe heb je die andere mensen uit Rotterdam leren kennen dat je nu op die Rotterdam mixtape stond? Is het een ding dat jij erin bent gerold dat je Winnen en Uniek en zo allemaal al zag? Of hoe ging dat? Ja, niet eens muzikale ontmoeting of zo. Gewoon op straat, je weet toch? Of vissers kom je elkaar tegen, een beetje takkie hier, een beetje takkie daar, smokkel, dringie, dan kom je mee gesprekken, je weet toch? Ja. Komt elkaar tegen bij optredens, dan ga je takkie, ga je, ja, je weet toch, zo komen die dingen. Ja, oké. Je weet toch, Winnen belde mij of ik op die tory wou staan, we hadden die ding binnen één dag was geregeld. Oké. Staan er ook nog mensen buiten jouw eigen klik op je album, waar je mee hebt opgenomen? Nee man, alleen maar eigen mensen man, alleen maar operaties uit niggas, SOS, mijn brother en Celine, dat is ze. Oké. Nou, ja, maar... weet je die clipcode weet je wel uit je hoofd van je clip? Jawel, 2616 toch. Oké. Okay. 2616, vraag de Toria. Is cool man. We gaan nu in ieder geval luisteren naar deze track, Loyaal voor het Spelletje. Ja, blauw die shit. En dan, binnenkort, als die plaat klaar is, kom je gewoon langs met je mensen en dan komt het helemaal goed. Ja, is boom. Wanneer we tijd hebben, we moeten even checken, dan kom ik gewoon langs. Is goed dan. Je weet zelf, jawel eens. Oké, dan. Boom boys, rustig. Jo, later. Heine Kent, Loyaal voor het Spelletje. De feiten op een rijtje, ja. Maak je klaar voor het begin van het einde. Voor al die fucking commerciële rappers, dit is het einde. Het is nu officieel, ik sta geregistreerd als Heineken. De fucking 9 die sterker is door strijden. En ik ben echter, want ik spit alleen maar feiten. Zet mijn hele leven op papier, toevallig rijmt het. Ik kijk niet naar een glazen bol om te kijken wat me toekomt. Shit, ik doe mijn fucking schrift open en ik zie mijn hele toekomst. Ja, het was een lange weg om hier te komen. Het is een lange weg om nog te lopen. Ik ben gestart vanaf de bodem onderweg naar boven. Ik heb doekoe nodig, mensen die beest roken kunnen dat bij mij kopen. Het sneeuwt in mijn buurt, verkoop zeker wel een halve granny in de uur. Ik ben een hustler op mijn straat. Kijk eens om me heen, het lijkt wel op een fucking marktplaats. Shit, ik hang op een oekoe met mijn niggas. Shit, en ik maak fucking doekoe met mijn niggas. Ja, ik drop fucking pokoes met mijn niggas. Shit, ik ren alleen voor skootoe met mijn niggas. En als het moet, ja dan soetoe, ik voel mijn niggas. Shit, en ik ben down voor mijn bitches. Die bitches, die down zijn voor mijn niggas. Ik ben de meester in ceremonie. Shit, ik bouw mezelf kennis op met monopolie. En ik ben meester in schaken. Volg de code van de straten. Met nog meer dan een tuig, negen. Ik ben overtuigd. Bloed in, bloed uit. Ja, overtuigd. Fuck Madame Tussauds. Ik wil een fucking standbeeld op Zuid. Krijg je ook. Ik steek, fucking nummer 1. De harde TV. Ik wil een fucking standbeeld op Zuid.